Kom, nu het hoofdstuk eten en drinken. Eten en drinken. Oké. Luizenbloed kleurt supergoed. Roze koekjes, rode snoepjes, zouden maar kleurloze hapjes zijn zonder karmijn. Dat stofje kleurt alles roze of rood. Maar wat is dat dan precies? Karmijn is eigenlijk een geplette luis. De cochenille luis, om precies te zijn. Die diertje woont op cactussen in Zuid-Amerika. Als de vrouwtjes hun eitjes hebben gelegd, worden ze van de cactus afgeschraapt, waarna ze worden geplet. Bij het pletten komt de knalrode kleur tevoorschijn. Luizenbloed dus. Het is zo krachtig dat je maar heel weinig nodig hebt om eten een rode kleur te geven. Je denkt misschien dat aardbeien je wordt of fris die roze is door de aardbeidjes. Maar het is karmijn. Karmijn. En nog een raadseltje om af te sluiten. Het is nog altijd met eten en drinken, hè? Goed nadenken, hè? Welke zangeres is lang en bruin? Frikadel. Adel, frikadel. Oké, nee. Welke zanger heeft een krokante korst? Kroketsieren. Kroketsieren. In de keuken zette Joris de pan op het fornuis, stak het gas aan en draaide het zo hoog mogelijk. Joris, klonk de afschuwelijke stem uit de kamer ernaast. Het is tijd voor mijn drankje. Nog niet grootmoe, riep Joris. Het is pas 11:20. Wat haal jij nu weer voor kattenkwaad uit? Ik hoor allerlei geluiden. Joris dacht dat het maar het best was daar geen antwoord op te geven. Hij vond een lange houten lepel in de keukenla en begon flink te roeren. Het spul in de pan werd al heter en heter. Al gauw begon een fantastisch mengsel te bruisen en te schuimen. Een dikke, blauwe rook met de kleur van pauwen sloeg er vanaf en een branderige, griezelige geur vulde de keuken. Joris begon te hoesten en te proesten. Het was een geur zoals hij nog nooit eerder had geroken. Het was een sterke, hekserige geur. Kruidig en krachtig, vreemd en vurig, vol geheime toverkunsten. Steeds wanneer hij een snuifje van in zijn neus kreeg, ontplofte er 7 klappers in zijn hoofd en liepen elektrische prikkels langs achterlangs zijn benen. En plotseling merkte Joris dat hij rond de stomende pot danste en vreemde woorden zong die uit het niets in zijn hoofd opkwamen. Drakensoep en heksenbrouwsel, warrelschuim en helder brouwsel, rook en smook en spokenspray, wervelwoel en roephoezee. Zie het borrelen, bubbelen, bruisen, hoor het gissen, sputteren, sijzen. Grootmoe, wat gebeurt er met je? Doe al gauw een schietgebedje. Joris draaide het gas onder de pan uit. Hij moest genoeg tijd overhouden om het af te laten koelen. Toen alle stoom en schuim verdwenen waren, tuurde hij in de reuzenpan om te kijken welke kleur zijn toverdrankje had gekregen.